Nederlandse en Belgische wijn natuurlijk, even voor ons Limburgers natuurlijk, zal ik een beetje toespitsen op onszelf. En als je gewoon kijkt, als je het dan wel doet. Ja. Nou, kijk, mooie foto. Nou, je ziet waar wij zitten, bijna geen druiven te bekennen als je kijkt naar de druiven. Maar wat natuurlijk wel zijn er eigenlijk verschillen. Als je gewoon kijkt, en mij is gevraagd om eens even te kijken wat zijn de verschillen eigenlijk tussen Nederland en België. En ook een beetje, wat gebeurt er dan? Ja, in Nederland is het toch een beetje anders dan België. En vooral in provincies is het anders. Als je kijkt, in Nederland is 85% wit, 15% rood. Waar eigenlijk Sauvignon Gris op dit moment het meest aangeplante ras is. En dan komt eigenlijk Chardonnay, Johanniter en Muscaris. En de andere kant natuurlijk eigenlijk meer Cabernet Cotis en Pinot Noir. Maar als je dan kijkt naar Limburg, is het eigenlijk precies omgekeerd. Er zijn eigenlijk de nieuwe rassen in de minderheid, klassieke rassen in de meerderheid. Wij als Wijndomein Sint-Martinus volgens mij dragen van de 20% die in Limburg staat, 18% staat bij ons van nieuwe rassen. Maar we hebben natuurlijk ook gewoon Pinot Noir en Chardonnay staan. Maar juist in België, en ik heb dat echt gesplitst in twee dingen, Vlaanderen en Wallonië dadelijk. Dan zie je eigenlijk ook natuurlijk meer wit, iets meer andere rassen. Pinot Gris, Pinot Blanc, Chardonnay by far. 68% is Chardonnay bij jullie. Dat is toch best een aardig stuk. Iets minder natuurlijk de nieuwe rassen. En als je naar Wallonië kijkt, dan ga je eigenlijk weer een beetje de andere kant uit. Ook wel weer met wit, maar er wordt meer Sauvignon Gris en Johanniter aangeplant. Maar eigenlijk ook wel niet in Limburg. Als je kijkt naar, ik pak bijvoorbeeld Hageland, is het 50-50. In Limburg is het weer 80-20, dus meer klassiek als nieuw. En als je naar Luik kijkt, is het weer anders. Dan ga je weer naar 60% nieuw, 40% klassiek. Dus eigenlijk zie je dat elke provincie een beetje op zoek is naar zijn eigen ras. En wat ik zeg, in Nederland is het 60-40, Wallonië 40-60, in Vlaanderen 20-80. Maar nog steeds in verhouding met Frankrijk hebben wij best wel andere rassen staan. En ik denk dat dat ook goed is. Ik ben geen voorstander van klassiek of van nieuw. Mij maakt dat niet uit, jongens. Doe wat jullie willen. Ik denk dat het gewoon heel erg belangrijk is om een wijnras te kiezen wat bij je past. En als ik naar mezelf kijk, past dat de een beter en de ander wat minder. En dat moet ook iedereen zelf geven. Maar dat is natuurlijk wel een tendens dat wij ook cuvées kunnen maken die gewoon ook uniek kunnen zijn. Als je een Chardonnay met een Muscaris mengt, dan heb je natuurlijk een cuvée die eigenlijk nergens anders kan maken. En dat maakt het ook wel leuk. We hebben net gehoord, sterrenrestaurants. Wij leveren natuurlijk bijna alleen maar sterrenrestaurants. En dan zie je gewoon dat dat wel een dingetje is. Dat je gewoon iets anders kunt maken als iemand anders. Het blijft wel dat je dan ook iets unieks maakt. Klimaatverandering. Nou ja, na afgelopen maandag op dinsdag is dat natuurlijk een geweldig onderwerp. Maar als je kijkt naar klimaatverandering in de zin van temperatuur. Dit is de kaart in 2050. Volgens de geleerde mannen is het blauwe gebied het wijnbouwgebied voor de toekomst. Nou, als jullie nou goed kijken, zitten wij daar middenin. Limburg zeg maar is helemaal blauw. Dus ja jongens, we doen het goed. Wij gaan in 2050 worden wij gewoon de wijnbouwgoeroes en de wijnbouwregio van Europa. Je ziet zelf alle wijnbouwgebieden. Wat rood is, zeggen de wijze mannen, kan het straks niet meer. Het is veel te warm. Maar ja, ik moet zeggen, na afgelopen maandag op dinsdag denk ik daar een beetje anders over. Want ja, wat gebeurt nou eigenlijk? Dat weten we allemaal wel. Heel veel regenval, 2021. Nederland en Belgisch Nederland en Nederlands Limburg ondergelopen. Heel veel ziektes in de wijngaard. We hebben natuurlijk lange droogtes in de zomer, oïdium-uitbraken. Maar grote verschillen in dagtemperatuur. Waarschijnlijk nog wel herinneren, vorig jaar was de ene dag 40 graden, de andere dag 20. Nou, dat doet iets met een plant, doet ook iets met de kwaliteit. Dus je moet er in de wijnbouw, moet je er anders mee omgaan. Je kunt niet meer denken, hoe we het 20 jaar geleden deden, kan nu ook nog. Zo werkt het gewoon niet. Ja, een vroege uitloop, vorst. Ja, ik denk dat ik de wijnbouwers die ik vandaag gesproken heb, ik moet eerlijk toegeven, ik heb me wel eens beter gevoeld. We zijn ook 80% van onze, van 28 hectare, 80% kwijtgeraakt. Ik heb wel even moeten slikken. Ik zal ook eerlijk toegeven dat ik ook een traantje heb gelaten. Want het is natuurlijk wel heftig om, we hebben 45 man in dienst, om te kunnen zeggen, we hebben gewoon geen druiven dit jaar. Of in ieder geval een stuk minder. Maar ja, aan de andere kant hoort het erbij. En ik vind wel, en mijn positie aan deze kant, ik weet dat de provincies hier ook zitten, ik denk dat het wel heel erg goed is om samen met de wijnbouwers te kijken naar oplossingen. We zitten natuurlijk in een gebied waar het grondwater wat anders is als in de rest van België en in Nederland. Maar ik denk dat we toch eens moeten kijken of er misschien mogelijkheden zijn om samen te werken. Want ik denk dat dit probleem nog wel een keertje gaat gebeuren. Een ander is natuurlijk, je ziet het, een beetje wat gebeurt. Druiven, vroegste uitloop ooit hadden we. Ja, nou niet meer natuurlijk, met de problemen. Maar ook heel veel problemen in rijpheid. Druiven waar de ene nog hartstikke rood is en de andere is al groen.
En natuurlijk onze regenbuien. En ik denk dat we daar samen naar moeten kijken hoe we dat moeten oplossen. Ja, regelgeving vind ik altijd heel erg leuk om in België te komen vertellen. Want ja, wij in Nederland mogen gewoon eigenlijk niks. Ik vind het altijd heel erg bijzonder dat we in Europa zitten. En als ik dan kijk, ik pak Suzuki als voorbeeld. Misschien weet u niet, voor de Belgen onder ons, afgelopen weekend heeft de minister besloten van Nederland een heel wijs besluit om alle pesticiden voor Suzuki-vlieg te verbieden. Dus we hebben niks meer, nul, nada. Nou, dan kijk ik naar jullie Belgische collega's. Gefeliciteerd, want jullie hebben er wel nog 3 geloof ik en waarschijnlijk nog 4. Ja, dat is natuurlijk wel echt een dingetje aan het worden. En wat je ziet, in Nederland is strenger. Wij zijn altijd natuurlijk roomser als de paus in Nederland. Terwijl we niet eens katholiek zijn, om maar even duidelijk te maken. Betekent natuurlijk wel dat er een tendens is. Ook in België, als ik kijk naar mijn vader, die in de 80er jaar begonnen is en nu, mag er gewoon veel minder. We moeten daar wel gewoon naar uitkijken. Het is gewoon wel iets waar we naartoe moeten. Wij moeten er niet naartoe. Wij worden daartoe gedwongen, wat dat betreft. Hetzelfde gaat met herbicides. Ja, eigenlijk is het niet meer van deze tijd. De consument accepteert het eigenlijk niet meer. En dat is natuurlijk iets waar we in die spiegel moeten kijken. Van, ja jongens, wat willen we zelf nu eigenlijk? Wat is eigenlijk, moeten we het dadelijk opgelegd krijgen? Of gaan we met elkaar denken, hoe kunnen we het zelf doen? Want dan zitten we zelf aan het stuur. En hebben zelf te bepalen wat we gaan doen. In plaats van dat de overheid ons dingen gaat opleggen. Dat is een beetje hoe ik erin sta. Maar ook de consumenten zijn aan het veranderen. Consumenten zijn steeds bewuster. Wat gebruikt iemand in zijn wijn? Als ik zie de vragen die ik 20 jaar geleden, toen ik pas begon, mensen mij stelden, is heel anders dan de vragen die jongeren mij stellen. Stan, wat zit eigenlijk in de wijn? Wat doe je ermee? Wat spuit je eigenlijk? En dan denk ik van, wat zijn dat voor vragen? Dat zou iemand die ouder is eigenlijk niet vragen. Dus je ziet dat het jonge publiek gewoon veel duurzamer bewust is. En ook dat de consument lokaal belangrijk vindt. Nou, je hebt het net gehoord, de spreker voor me. Ik denk dat het gewoon echt een ding is waar we naartoe moeten. En uiteindelijk voor mij gaat het niet om ras en oorsprong. Voor mij gaat het om kwaliteit. En uiteindelijk moeten we kijken naar de trend. En de trend zie je gewoon, mensen willen gewoon niet alcoholarme wijnen, soms zelfs juist alcoholvrije wijn. Ze willen sulfietvrije wijn, ze willen natuurwijnen, ze willen biologische wijn. Maar uiteindelijk zeg ik ook altijd, we kunnen het allemaal maken, maar uiteindelijk gaat het volgens mij om het laatste puntje, kwaliteit. En kwaliteit, wij kunnen nooit winnen van Spanje, wij kunnen nooit winnen van Italië. Wij moeten het doen met onze handjes, met onze kennis en zorgen dat we gewoon kwalitatieve wijn maken. En dat, denk ik, is de toekomst van de Nederlandse en Belgische wijnbouw. Dankjewel.